allemaal zijn. Ik mag iets heel speciaals komen doen vandaag. Maar niet nadat ik mezelf heb voorgesteld. Ik ben Carmen, Carmen Lazarski en Rommel. En dankjewel. Normaal gesproken zou mijn broer hier staan, maar die is een beetje ziek. En aangezien dat wij vroeger het familiebedrijf hadden, ben ik zo vrij geweest om het van over te nemen. Want zometeen heb ik jullie hulp heel hard nodig. Het is namelijk zo dat we vandaag hier samen heerlijk genieten van de fantastische bluesmuziek en de heerlijke locatie. Al is het hartstikke modderig, het is toch fantastisch hoe we allemaal samen hier kunnen zijn. Zonder gedoe, zonder ruzie, zonder geweld, in vrede met elkaar. Hoe fijn is dat? Dankjewel. Dat steeds gebeurt nog niet. Ik ben helemaal uit mijn comfortzone gekomen om jullie even toe te spreken, want straks is het natuurlijk het moment dat we allemaal samen, tenminste ik hoop dat jullie allemaal meedoen, de klik alle dame namen, dat we allemaal samen even stil zijn om ons te realiseren dat wij het voorrecht hebben en vrijheid hier te genieten van alles wat zich hier afspeelt. Maar dat het ook op sommige plekken wel een beetje minder is. En dat er zelfs mensen hun leven hebben gegeven voor onze vrijheid. Ik kijk even naar Jo of ik nog tijd heb. Ja. En het is heel fijn dat we ons realiseren dat wij vrij zijn. Maar dat er ook mensen op de wereld zijn die heel veel over zouden hebben voor schoon water, een dak boven hun hoofd. Samen te zijn met hun geliefde, en dat ze niet afscheid hoeven te nemen van de mensen die in de oorlog zijn gesneuveld. Ik zou het heel erg waarderen als jullie samen met mij, samen met de organisatie van Human Blues, zo meteen om 8 uur 2 minuten stilte in acht willen nemen. Zou dat kunnen? Ja! Dan gaan we dat zo meteen doen. Heel hartelijk dank bij voorbaat al. Allemaal heel hartelijk bedankt. Oké, mensen, dankjewel. Dat was echt heel mooi. Als je het dan hebt over samen muziek beleven en verbinding. En goed luisteren naar elkaar, de stilte. Dankjewel, dankjewel. We mogen wel al verder met het programma.